De eikenprocessievlinder is een inheemse nachtvlinder. De rupsen eten enkel bladeren van de eik. Ze verdedigen zich met brandharen op hun lichaam. Die haren gebruiken ze ook voor de bouw van hun nest. Een aantal van deze haartjes komen los en kunnen terechtkomen op voorbijgangers, spelende kinderen en dieren. Er ontstaat dan een brandende jeuk die na een tijd vanzelf weer verdwijnt. In sommige gemeenten veroorzaken de rupsen heel wat overlast. De provincie Antwerpen coördineert daarom de aanpak van deze soort op haar grondgebied. De provincie begeleidt de beheersing van de eikenprocessierups en dit doet ze door alle gemeentes aannemers te begeleiden met de meest ecologische bestrijdingsmethode. Wij willen zeker niet dat alle eikenprocessierupsvlinders en rupsen gedood worden. Het is een inheemse soort, die mag hier zeker blijven. Maar het is wel de bedoeling dat ze geen hinder geven aan de burger, de wandelaar, de recreant. En voor deze reden willen wij eigenlijk de natuur inzetten voor de rupsen te bestrijden, zoals de mezen, de kevers of de sluipwespensluipvliegen. Ook jij kan helpen als je rupsen ziet. Geef de locatie van het nest door via de website van de provincie Antwerpen en contacteer je gemeente om de mogelijkheden voor bestrijding te bespreken. Blijf ook uit de buurt van het nest. Op die manier blijft de overlast beperkt.